Mag ik dan vragen aan Montfort om binnen te trekken? En mag ik alle volgende verenigingen vragen om aan te sluiten en te beginnen met marcheren op het moment dat de voorgaande vereniging bij de kiosk wegtrekt. Nog een opmerking voor de jury. Optocht nummer 4 Merkelbeek en nummer 6 Doenrade zullen als laatste binnentrekken. Present op het volksfeest in Vaasrade. Namens bestuur en leden van Schutterij Sint-Martinus Vaasrade heet ik Schutterij Sint-Urbanus Montfort van harte welkom hier op ons bondfeest in Vaasrade. We wensen u veel succes met de diverse wedstrijden, geniet ervan en maak er een mooie dag van in Vaasrade. Wij nodigen het dagelijks bestuur en het koningspaar uit om samen met ons de erewijn te komen drinken. Over! Weer! Rechts! Om! Ha! Ha!
weer. 2. Zelf. 3. Kapitein John Bart van Schottery Sint-Sebastianus. Namens bestuur en leden van Schutterij Sint-Martinus Vaasrade, Heidig, Schutterij Sint-Sebastianus, Schinnen van harte welkom hier op ons bondfeest in Vaasrade. Wij wensen u veel succes met de diverse wedstrijden. Geniet ervan en maak er een mooie dag van vandaag in Vaasrade. Wij nodigen het dagelijks bestuur, een koningspaar, uit om samen met ons de erewijn te komen drinken. Aan den schouder. 3. Met 4 rechts. Om. Dat is juist wel zeker. Hoofd! Voet! Hek op! Weer! Vries op weer! Weer! Ik heb het jou hebben. Kapitein Leemans meldt zich en Stadsschutterij Sint-Rosa present op dit bondfeest. Namens bestuur en leden van Schutterij Sint-Martinus Vaasrade heet ik Stadsschutterij Sint-Rosa uit Sittard van harte welkom hier op ons bondfeest in Vaasrade. We wensen u veel succes met de diverse wedstrijden. Geniet ervan en maak er een mooie dag van vandaag in Vaasrade. Wij nodigen het dagelijks bestuur en het koningspaar uit om samen met ons de erewijn te komen drinken. Over! Weer! Links! Op! Op! Mag ik vragen dat Schimmert dadelijk direct achter Schaasberg aansluit en Amstenrade achter Schimmert. En een opmerking voor de jury, de optochtnummers 4 en 6 trekken als laatste binnen.
Presenteer! Clear! Erop! Clear! Meelwerkers meldt Sint-Wert Schaatsberg present op het Bondfeest in Vaasrade. Namens bestuur en leden van Schutterij Sint-Martinus Vaasrade heet ik Schutterij Sint-Hubertus uit Schaatsberg van harte welkom hier op ons Bondfeest in Vaasrade. We wensen u veel succes met de diverse wedstrijden, geniet ervan en maak er een mooie dag van vandaag in Vaasrade. Wij nodigen het dagelijks bestuur en het koningspaar uit om samen met ons de erewijn te komen drinken. Aan het schouder! Clear! Met 4 recht! Om! Vooruit! Mars! Op, geweer! Presenteer! Geweer!
kapitein Tim Speetjes naar schutterij Sint Sebastiaan en Schimmer present. Namens bestuur en leden van de schutterij Sint Martinus Vaasrade heet ik schutterij Sint Sebastiaan uit Schimmert van harte welkom hier op ons bondfeest in Vaasrade. We wensen u veel succes met de diverse wedstrijden. Geniet ervan en maak er een mooie dag van vandaag in Vaasrade. Wij nodigen het dagelijks bestuur en het koningspaar uit om samen met ons de erewijn te komen drinken. Over! Geweer! Rechts! Op! Voorwaarts! Maar! Afdeling! Halt! Links! Van! Rechts! Richten! Staat! Zet af! Geweer! Présentez! Geweer! Geweer! Kapitein Roberts, Schutterij Sint-Gertrudis in Amsterdam, present op het bondsfeest in Vaasrade. Namens bestuur en leden van schutterij Sint Martinus Vaasrade heet ik schutterij Sint-Gertrudis uit Amsterdam van harte welkom hier op ons bondfeest in Vaasrade. Wij wensen u veel succes met de diverse wedstrijden. Geniet ervan en maak er een mooie dag van vandaag in Vaasrade. Wij nodigen het dagelijks bestuur en het koningspaar uit om samen met ons de erewijn te komen drinken. Handen schoon! Geweer! Met vieren rechts! Op! Voorwaarts! Mars!
kapitein Reminis, de meldschutterij Marcelinus en Petrus uitgeleend. Present. Namens bestuur en leden van schutterij Sint-Martinus Vaasrade heet ik schutterij Heilige Marcelinus en Petrus uitgeleen van harte welkom hier op ons bondfeest in Vaasrade. Wij wensen u veel succes met de diverse wedstrijden. Geniet ervan en maak er een mooie dag van vandaag in Vaasrade. Wij nodigen het dagelijks bestuur, koningspaar en de keizer uit om samen met ons de erewijn te komen drinken. Hand en schouder. Hey! Het vieren rechts. Om. Voorwaarts. Aan. Oh ja, dat is keurig gestegen. Rechts. Rechts. Ja, niet sterk. Stop. Hallo. Jij. Rechts, achter. Jij. Hallo. Hey. Hallo, Tom Soeterman, meldschutterij Sint-Jozef en Stijn, present en bondschuttersfeest in Vaasrade. Namens bestuur en leden van schutterij Sint-Martinus Vaasrade heet ik schutterij Sint-Jozef uit Stijn van harte welkom hier op ons bondfeest in Vaasrade. Wij wensen u veel succes met de diverse wedstrijden. Geniet ervan en maak er een mooie dag van vandaag in Vaasrade. Wij nodigen het dagelijks bestuur en het koningspaar uit om samen met ons de erewijn te komen drinken. Nee, hier veel langs, dat is niet echt terug. Aan, rechts houden. Hey. Met vieren rechts. Op. Voorwaarts. Ah.
Front! Rechts! Rechter! Staan! Staan op! Kapitein Leijen, Meldswet, Centrumrijksgesproken, aantal lid van de Namens bestuur en leden van Schutterij Sint-Martinus-Vaasrade heet ik Schutterij Sint-Laurentius uit Spouwbeek van harte welkom hier op ons bondfeest in Vaasrade. We wensen u veel succes met de diverse wedstrijden. Geniet ervan en maak er een mooie dag van vandaag in Vaasrade. Wij nodigen het dagelijks bestuur, koningspaar en keizerspaar uit om samen met ons de erewijn te komen drinken. Zwijkhuizen mag nu binnentrekken. Gelieve voor de jury even rekening houden met de optochtvolgorde. Klimmen en Put komen ook nog later binnen. Halt! Links! Om! Naar rechts! Richten! Ho! Front! Zadel! Clear! Presenteer! Clear! Zadel! Clear! Kapitein
Kapitein Daan Scheren, namens Schutterij Sint-Jozef Zwijkhuizen, gezet op de Bondfeest Vaasrade. Namens bestuur en leden van Schutterij Sint-Martinus Vaasrade heet ik Schutterij Sint-Jozef uit Zwijkhuizen van harte welkom hier op ons Bondfeest in Vaasrade. Wij wensen u veel succes met de diverse wedstrijden. Geniet ervan en maak er een mooie dag van vandaag in Vaasrade. Wij nodigen het dagelijks bestuur en het koningspaar uit om samen met ons de erewijn te komen drinken. Over! Weer! Links! Rechts! Op! Juryleden, pak het juiste juryformulier, klim en kom binnen. Kapitein Jos Sijstermans, mijn broederschap Sint-Sebastiaans Klim, present. Namens bestuur en leden van Schutterij Sint-Martinus Vaasrade heet ik broederschap van Schutterij Sint-Sebastianus uit Klimmen van harte welkom hier op ons Bondfeest in Vaasrade. Wij wensen u veel succes met de diverse wedstrijden. Geniet ervan en maak er een mooie dag van vandaag in Vaasrade. Wij nodigen het dagelijks bestuur en het koningspaar uit om samen met ons de erewijn te komen drinken. Ademschouder. 3. Met 4. Rechts. Op. Vooruit. Aan.
Geweer! Kapitein Palme, meldschutterij Sint-Gregorius de Grote uit Brunsum. Gezet! Namens bestuur en leden van schutterij Sint-Martinus Vaasrade heet ik schutterij Sint-Gregorius de Grote uit Brunsum van harte welkom hier op ons bondfeest in Vaasrade. Wij wensen u veel succes met de diverse wedstrijden. Geniet ervan en maak er een mooie dag van vandaag in Vaasrade. Wij nodigen het dagelijks bestuur en het koningspaar uit om samen met ons de erewijn te komen drinken. Aan den schouder! Geweer! Met vieren! Rechts! Op! Voorwaarts! Pas! Mag ik Heerlen en Heerlerheide vragen om achter Limbricht aan te sluiten? Put zal als laatste binnentrekken. Dus we hebben dadelijk Heerlen, Heerlerheide, Oorsbeek en aansluitend zullen Doenrade, Merkelbeek en Put binnentrekken. Limbricht mag vertrekken. Je staat in de weg van de camera. Links! Op! Naar rechts! Rechten! Ho! Vol! Zet af! Geweer! Presente! Geweer! Zet af! Geweer! Kapitein Levens met schutterij Sint-Salvius uit Limburg present en wacht naar de op. Namens bestuur en leden van schutterij Sint-Martinus Vaasrade heet ik schutterij Sint-Salvius uit Limbricht van harte welkom hier op ons bondfeest in Vaasrade. Wij wensen u veel succes met de diverse wedstrijden. Geniet ervan en maak er een mooie dag van vandaag in Vaasrade. Wij nodigen het dagelijks bestuur en het koningspaar uit om samen met ons de erewijn te komen drinken. Over! Geweer! Rechts! Op! Ik kan niet achteruit. Voorwaarts!
in Habets met Koninklijke Schutterij Sint-Sebastiaan uit Heerlerheide. De Stadsschutterij Sint-Sebastiaan is het hele present. Namens bestuur en leden van Schutterij Sint-Martinus Vaasrade heet ik de Schutterij Sint-Sebastianus uit Heerlen en Koninklijke Schutterij Sint-Sebastiaan uit Heerlerheide van harte welkom hier op ons bondfeest in Vaasrade. Wij wensen u veel succes met de diverse wedstrijden. Geniet ervan en maak er een mooie dag van vandaag in Vaasrade. Wij nodigen het dagelijks bestuur, de koningsparen en de keizerspaar uit om samen met ons de erewijn te komen drinken. Zet af! Geweer! Kapitein Simmels, Koninklijke Schutterij, lid van Sinterberg, Oorbeek, hartstikke gezellig, de Bondfeest. Namens bestuur en leden van Schutterij Sint-Martinus Vaasrade heet ik Koninklijke Schutterij Sint-Lambertus uit Oorsbeek van harte welkom hier op ons bondfeest in Vaasrade. Wij wensen u veel succes met de diverse wedstrijden. Geniet ervan en maak er een mooie dag van vandaag in Vaasrade. Wij nodigen het dagelijks bestuur en het koningspaar uit om samen met ons de erewijn te komen drinken.
Uitval. Geweer! Met vieren rechts. Op. Voorwaarts. Mars. Kapitein Hodo, commandant, Schutterij Michael te doen raden, had zich en zijn afdeling gezet om Moostische Schutterij Sint-Martinus in Vaasraden aan Hoogevlaan orde. Namens bestuur en leden van Schutterij Sint-Martinus Vaasraden heet ik Schutterij Sint-Michael uit Doenrade van harte welkom hier op ons bondfeest in Vaasraden. We wensen u veel succes met de diverse wedstrijden. Geniet ervan en maak er een mooie dag van vandaag in Vaasraden. Wij nodigen het dagelijks bestuur en het koningspaar uit om samen met ons de erewijn te komen drinken. Over! Geweer! Rechts! Om! Voorwaarts! Mars!
ikzelf en de schutterij Sint-Sebastianus Put gezend op het Bondfeest in Vaasrade. En meedoen is belangrijker dan winnen. Namens bestuur en leden van schutterij Sint-Martinus uit Vaasrade heet ik schutterij Sint-Sebastianus uit Put van harte welkom hier op ons Bondfeest in Vaasrade. We wensen u veel succes met de diverse wedstrijden. Geniet ervan en maak er een mooie dag van vandaag in Vaasrade. Wij nodigen het dagelijks bestuur en het koningspaar uit om samen met ons de eerwijn te drinken. Over! Geweer! Rechts! Om! Voorwaarts! Mars! Rechts! Richten! Oh, die drie volgen. Ja. Stop! Zet op! Geweer! Presenteer! Geweer! Zet op! Geweer! Kapitein John Krugniet belt schutterij Johannes en Sint Clemens Merkenbeek verzet. Namens bestuur en leden van schutterij Sint-Martinus Vaasrade heet ik schutterij Sint-Johannes en Sint-Clemens uit Merkelbeek van harte welkom hier op ons Bondfeest in Vaasrade. Wij wensen u veel succes met de diverse wedstrijden. Geniet ervan en maak er een mooie dag van vandaag in Vaasrade. Wij nodigen het dagelijks bestuur en het koningspaar uit om samen met ons de erewijn te komen drinken. Aan den schouder! Geweer! Met vieren rechts! Om! Voorwaarts! Mars! Dan vraag ik nu de kinderschutterij Sint Dionysius zich klaar te maken en binnen te trekken.
Dit is de kinderschutterij van de gezamenlijke verenigingen van Schutterij Sint Sebastianus Schinnen en Sint Martinus uit Vaasrade. Geef ze een daverend applaus. Namens bestuur en leden van Schutterij Sint Martinus Vaasrade heet ik de kinderschutterij van Sint Dionysius uit Schinnen van harte welkom hier op ons bondfeest in Vaasrade. We nodigen u uit om samen met ons een glaasje water te komen drinken.